Rechtsboven zit hier Holland Casino. Hier aan de rechterkant zit je nog huizen uit de 16e eeuw. En aan de andere kant van de 17e eeuw. En de Leidse gracht is en de verbindingsgrachten zullen die hoofdgracht hebben. Eén huis was één familie, normaal in de 17e eeuw. En één huis met 2 deuren. En deze jongen, de stairs, de Gordis houses. Dus je hebt 2 doors, upstairs en downstairs en door. Je kan zien de red door, upstairs en downstairs. Die hoofdgracht van Amsterdam, kijk, het is de breedste. Dit is die Imperial Canal, ladies and gentlemen, the whitest of the three. En kanaal, ik heb de houses. We zien het moment, en nummer 9 is een beautiful house, een double stair. Je kunt zien over there. Hier zit nog een mooi huisje met een dubbele trap. En een mooie deur, 2 deuren. Onderste deur is voor de service. Het gaat naar de keuken. Hoe dat bepaalt, zoals ik het zie. Hier zit helemaal huis, een beetje scheef staan. Amsterdam is gebouwd. Hier allemaal meer storenhuisjes openen. We zijn nu op de Blauwestraat in de 17e eeuw aan de 17 oude bierbrouwerijen in dit kanaal. En hier zie je nou, en je rijdt net zo, je ziet nog een yellow plek, je ziet over daar.
built after the 19th century of them. The engineer and floating sign is there on 3 floors, 600 people can eat in there. Hier een Rotterdam Houseboat in Amsterdam. Morgens voor 1000 Houseboat in Amsterdam. Hier zie je zo'n gewoon boot uit de Tweede Wereldoorlog nog. Dat is nog een zwachtershuisje. Een beetje scheef. En dan was dames en heren, als jullie naar rechts kijken, komen we nu te Amsterdam hier. Er zit nog een kleine toren, zie je dat? Er zijn ook een oude defenstoren. Even iemand, die is over daar op een floating. Nou, we zijn nu op de Amsterdam. Een heel mooi gebouw staan hier al. Was in de 18e eeuw nog een oude vandaaghuis. Wanneer niet meer, dat is niet van de hermitage. Dat tork en die blote op. Met die tractor zagen we dat tork. Ja. Maar ja, we waren nog plat. Ja, ik denk het. Denk het.
We hope that you have enjoyed this trip and that you have gotten a good impression of